Het is alweer 24 jaar. Ikzelf, wie doe nog maar krek begoen bij Omroep Friesland. Maar ik wie erbij. Op 4 januari is nog het zo'n jochtig, de Overstedentocht. Omroep Friesland wie die dag volop in het spier. En in dit programma zorgen we waarom op de reportages die we vooral gaan die dag en op de dag zelf alweer uitsturen. De winter begon op 20 december 1996 en al vrij gauw is duidelijk dat het serieus is. Want oerdag is het flink onder nul en nachts vriest het om het -10. En dan gaat het alweer heel hut. Het ijs groeit. Alle nachten komen er centimeters bij. En op 2 januari 1997 komt er hier in het voormalig waterleidinggebouw het hege wut eruit. Welkom. Het gaat on. Komende zaterdag 4 januari wordt de 15e Elfstedentocht verreden. Het hege wut is eruit. Maar er zijn nog wel wat kniepenpunten. Zoals hier in Snits bij de Brege de laatste stuiver. Want een paar dagen voor de tocht zwemmen hier letterlijk de eind nog in het water. 9 uur van de morgen. De brandwacht zet u aan bij de eerste transplantage bij de laatste stuiverbrug in Snits. Het is de eerste transplantage van dit jaar. Blokken ijs worden even verder uitzaagd en in het wek skoot. Het is voor de brandwacht een flinke put dat maar alle aandacht uitvierd worden moet. Zo gevaarlijk is het niet. We hebben in ieder geval 2 duikers stand-by staan. De mensen hebben redvest aan en we hebben maximale veiligheid. Een soort Snitsers komen naar het spektakel te zien. Onder het publiek ik oud rayon haat Dikkie van der Werf. Hij had al eens eerder een transplantage meemaken. We hebben in 87 denk ik bij het bolwerk. Dat was fantastisch, 1 nacht. Maar je moet dikke schotsen hebben. Het is net een dambord, weet je wel. Schuiven de schotsen er maar in. Ja, dat had iedereen eerder gebeuren moeten. De Ierswegencentrale zal monier ondergong om de skossen die het on elkaar versen binnen gelijk te maken. Na alle gedachten kennen de wedstrijdrieders dan wel gewoon oer het Iers hinnen. Ook hier in Haas moet er van de tocht nog een heel soort werk verzet worden. Want er is nog een skip hier terug het Verharingsmakanaal vinden. En dat had het Iers volslijn vernield. En dus wordt er nou met man en macht werken om dat probleem op te lossen. Haas wie hield dit een van de kniepenpunten, maar zou op het eigen liep het al je wel wat tatten van. Alleen nog bij het Van Haringsmakanaal is het Iers spoor min. Want er is nog net zo lang verliezen skip terug in de gaan. En dat is nog net echt geweldig voor de kwaliteit van het Alverstede-ijs. Er zitten hele rare plakken in, krijg hier in Haas. Dat is, daar liggen de Schotsen op het ijs. Hopelijk doen ze daar nog wat doen, hier die plaatselijke afdeling. Maar het is feitelijk net wat donker is, dan is het risico verschrikkelijk groot. Hier op het Haringsmakanaal hier is de ijs brutsen. En daar is de ijs, ja, je zult zelf willen, die hier al eens kosten. Maar we hebben toch, ja, die Alverstede-tocht. Het is prachtig mooi ijs. In Haas hoeven we misschien net te volle te klunen. Maar dan willen we toch weten dat we er als Haas binnen. Dan laten we hier even toch de schossen heen rijden. De wedstrijdrieders en een gedeelte van de tochtrieders. Die maak je dan wel wat sleur, dan gaat het lijst net wat makkelijker. De skatenmeesken binnen nou bij het Van Haringsmakanaal ontwerpen om het traject van Sneun weer mooi glad te krijgen. En daar is een bulte werk van. Een maat van mij die heeft de hele roeiploeg heeft die regeld. Ik ben met z'n allen wat hakken nog. Misschien dat alles mooi netjes voor elkaar krijgt voor morgen of voor zaterdag. Er is 1 weg om gasbranden te houden. Ik zal proberen een beetje nog wat vlakker te branden. Dan vriest het ook weer wat op, misschien wat water eroverheen. Ja, ik ben boten erheen gaan nog. Van Sneu moet alles klaar wezen en even alle hazen maaiwerkers zullen ik wel slagje. De belangstelling voor de Overstedentocht is enorm. Uit het hele land komen mensen naar Friesland toe om hier feest te vieren. Er worden zelfs extra tenten geplaatst om bezoekers in op te vangen. En de autoriteiten die zijn red op ongeregeldheden. Maar het is vooral een groot feest. Cafés in de stad pollen al redelijk gauw uit. Op het Schavenek beziek je ze haar omzet nog meer te vergrutsen met de verkoop van allerhande goed. Rondom Miliaut binnen grote tenten met muziek opzet. Terug de kjeld binnen liep wel gewoon bierleidingsbevezen. Het publiek ziet het er om de sfeer meer op stritten. De tenten binnen er vooral om even op adem te komen. Hoe lang in het feest? Oh, vanaf 1 uur of 6. En nu een beetje moe?
Nou, op een gegeven moment je kunt weinig zitten, dus hier kan het prima. Dus niet echt moe, maar een beetje lam in de voetjes. Voor de politie is het een hele joen en makkie. Nou, dat gaat wel goed zo. Ik hou van je mama. Nou, ze zijn allemaal hartstikke gezellig, dat kun je wel zien, hè? Meneer Zwart, hoe gaat het tot nu toe hier? Prima. Ja, gezellig volkje. Geen problemen gehad? Nee hoor, niks. Helemaal niks? Nee, hè? Verwacht u nog van de rest van de nacht nog problemen? Nee. Dacht het niet hoor, nee hè? Nee hè? Nee, geen Zoals probleem. morgen wordt het een feest weer. Morgen wordt het een feest, mevrouw. Gezellige sfeer, Ja, mooi man. Hartstikke koud. Om 4:00 loopt het publiek massaal in de richting van de Zwette voor de start van de Overstedentocht. Gewoon beziek je nog een taxi om te houden. Maar de meesten rennen nooit vek. Het besluit van een nachtfeesten. De Belgische televisie is wat onder letter komt en maakt het paard nog vregen. Het publiek had eens maar één favoriet. Erik Hulsebos. Is die goed om aanmoediging? Ja, moet je wel berekenen. Ja hoor, zeker weten. Nou, Hulsebos. Zeg die man, hè? Ja, dat is de man. Ik hoop dat er wint. Erik Hulsebos. Erik Hulsebos. In het centrum is de rest waarom. Alles wat nog verhindert onder de nacht van Ljout is de achterbleune rommel. De grootste problemen op de route die binnen oplost. Maar het waar op de dooi van de tocht, ja, dat zit net echt mooi. Er zit een hele hudde eerste wien, het is verskworrende koud en de gevoelstemperatuur leidt nog volle leger. Als de rieders hier bij de Zwette het ijs opkomen, dan is het nog tjuster. En het bloot tjuster oont de eerste rieders omkomen in Starem. En dus is het gevaarlijk. Maar ja, eindelijk kan de tocht weer rieden worden. En dus is elke niet positief. De rieders staan al uren in de kooi te wachten op de start. Iep Kramer. Erik Hulsebos. Henk Angenent hielendal efterin. Het is er 4. De wedstrijdrijders draven het vek uit. Dus Patrick Snijders is dit. Snijders was de man voorop, ja. Is de man die als eerste in de Zwettehaven zijn schaatsen onder gaat binnen. Daar komt Bert Verduin in dat gele pak. De eerste toerrieders staan alweer om achter de kreks om te gaan. De bobo's staan klaar voor de start van de eerste toerrieders. Staatssecretaris Erika Terpstra in zelfschip van Loek Hermans en letterlijk borgmaster Hajo Apotheker van Ljout. Ongelooflijk, ik vind het zo prachtig. En ik vind het zo geweldig dat dit allemaal maar gaat zoals de Friezen zich dat ook echt hebben voorgesteld. Het is een schitterende happening. Dit is Woidemerhout, een goed jaloere letter. De eerste toerrieders passeren. En dit is de brege bij Jeste Wierm. Het is kwartier op dit moment komen de wedstrijders langs in Snits. De eerste toerrieders komen op dit moment langs in Jeste Wierm en het is hier een fantastische sfeer. Hey, moest het net eerste betiet van Bert hoor, is het wurg? Ja, ietsje. Maar vind je het net slim? Nee. Vind ik dit belangrijker. Alversteren, dat is belangrijk. Daar komen ze aanrijden op de kleine stukjes. Ze hebben dus de eerste klimplaats nu gehad. Zijn nu op weg hier naar de tweede klimplaats. Het is Edward Hagen die als eerste hier naar boven gaat. Edward Hagen en daar is dan ook bij Arnold Stam in tweede positie. Dat zijn toch grote namen. Dat zijn jongens die hier doorkomen. Peter Baars daar, de Ruitenberg en alle twee. Daar gaat Jan Bakker uit Wenjewoude. Daar gaat ook Iep Kramer. Wat geweldig dat hij erbij is. Iep Kramer, heel knap. De wedstrijdrieders komen dus goed terugsnits hinnen. De ijstransplantage is dus slaggen. Bij de kop zit ik Iep Kramer en dat is een wonder, want hij rekt een week eerder zwier blessure bij de NK Marathon in Ankeveen. 2-3 ritmen die heel erg gevoelig zijn. Dat staat nodig liggen, dan heb ik het gevoel dat ik net echt lekker rijden kan. En dat is wel de bedoeling. Maar ja, en daar ging ik dus straks even naar het ziekenhuis en dan wil ik straks toch proberen nog te rijden.
En dan naar het Nannewiert. Hoe vielt het? Ik daar is dan moeite met boegjen. Ja, dat klopt. Ja, het is gelukkig nog geen sneeuw. We houden moed. Het zal wel pijnlijk worden. Maar hoe vier ga je in de sport? Nou ja, ik ken er niks mee, met popmeis dus. Maar kijk de vraag, kan je de pine, kan je die verdragen? En hoe lang wordt het? Ja, hoe lang wordt het? Het is uitbezieken in een rondje van 4,5 kilometer op het Nannewiert. Dat zie je hem. Maar ja, ik weet net hoe het echt in de wedstrijd gaat. Misschien dat ze er al wat terug in rijden krijgt. Maar... Nou, nog net. Ja, dat horen nog net. Hè. Als een grote scoren zitten erin, dus dan nemen nog helemaal geen risico's. Nee, bang om te vallen. Ja. Dat, ja, moet maar zien. Eén ding lijkt het wis, Iep Kramer is geen favoriet sneu. Ja, dat is voor Elsenien of ken je wel Elsenien? Nee, het is wel voor Elsenien, maar ik ken het Elsenien. Nee? Nee. Maar er zitten wel bekenden bij? Ja, mijn broer is hier Kerkwest. Ja? Ja, die is jou wachten er vertrokken. En die is er. Maar het dreigenstik, dat mag er komen. Ja, heb je even met hem praten of net? Nee, hij trok rieden. Vol, hè? Gek voor de kop. Als de wedstrijdrieders omkomen in Sleert, dan is het hier nog donker. En daarna rieden ze terug naar de Galemadammen. En daar gaat het mis voor de Friese topfavoriet Peter de Vries. Hij valt, breekt zijn schouder, het is einde over sterrentocht. In Starum, als alles echt letterlijk nog van de wind gaat, is Jan Bakker van Wienjewaard een van de eersten die een stempel helpt. In Starum ook het waterloo van een van de Friezen, Peter de Vries. Mijn Brutse schouder met hij naar het ziekenhuis in Snits. Hij is gevallen. Hij kan de rijders in de ogen Jan Bakker is van Zelzek weer rond te vinden in de kopgroep van Tolve, die al gauw een beslissende vastsprong neemt. Daarin ik Iep Kramer. Zoet met die kniesde ribben dan toch stafvallen. Bij Frenscher gaat bij Jan Bakker van Wienjewaard het lucht uit. Hij met de oren gaan letten. We konden eerst op Galemadam het paar net vinden. Nou, toen zagen we een vuurbrand, dus toen ben we daarop aanreden. Maar dat was heel moeilijk. En toen de Galemadam naar Staveren, daar stond helemaal niks aan, joh. Dus dat we blindelings rieden. En toen kwamen we in de sneeuwduin, zeg maar. En dan gingen we al plat. Als even later Henk van Bentum demareert, maar ik Kramer het gaan letten. Als de toerrieders omkomen in Sleert, dan is het lucht. En het is hier echt vreselijk gezellig. Wat doet Noordwijkerhout in Sloten vandaag? Noordwijkerhout, jongens, zijn... ja, hoe dat eigenlijk komt, dat weet ik eigenlijk niet. We dachten, we pakken een busje, we gaan naar Sloten toe. Maar waarom Sloten? Waarom Sloten? Waarom Sloten? Ja, lekker dichtbij, hè, toch? Is het hier de hele dag al zo chaos of valt het wat mee? Ja, het is hier heel veel, op zo'n sessie was het hier zo'n chaos. Is Klaas al geweest of nog niet? Hij is nog niet geweest. Hoe laat verwacht u hem ongeveer? Hoe laat zou Klaas komen? Hoe laat is het nu? Gaat u deze kant? Sorry. Hoe laat hij zou komen? Ik denk tussen 11 uur en 11:15. Wat is het hier een complete gekte hier in Sloten? Ja, dat is toch enig? Ja, dat is hartstikke leuk. Waar komt u vandaan? Ik kom uit Duiven bij Arnhem. En Klaas? En Klaas komt uit Veenendaal. Waarom staan jullie in Sloten? Waarom? Nou, hier is het gezellig en ja, iedereen komt hier langer, dus voor ons het dichterbij. Het dichtstbijzijnde plaatsje, ja, dat ding zeker is. En nou, probeer een beetje de boel een beetje op te vleuren. Hè. Joh, hij heeft een kwarte rustpauze. Hoe is die ervoor? Nou, het gaat eigenlijk maar als goed. Ik ging het net tocht, want 2 dagen in Lien toen weer ik bij Snits en toen is mijn skeertjes brutsen.
Dus in een joentijd hebben ze mijn skeets gerepareerd en nou, het kan nou weer aardig. Maar nou even zelf wel het hele einde wie mij aan. Precies, heel gelijk. En voor de wien is Els een hutrieder nou. Dus dat ben ik. Maar ja, we krijgen nou nog een aardig stukje ook naar Staremta en dan, dan wordt het beeldig. De tocht door het maar één dag, maar er zijn een heel soort mensen als altijd in de weer, zei ik Pieter Visser van Starem. In datzelfde jaar komt hij in september te versteren, maar de tocht maakt het hij nog mee. Van de morgen Visser mijn assistent Otter nog even bij het spuldel. Verlinier zou erop houden, maar hij woont nog één tocht mee, meidje. En daar had er op wachten. Nou, daar wacht ik u op. Voor je eigen mij, meidje. Huh? Dus je had net lang waar je hoeft, hè? Nee. Nou, en nou ja, dan ben ik misschien tevreden. Nou. Dan kan je wel mee opvallen misschien. Maar het is altijd mooi geweest, hè? Die radingen. Ik oernand van mijn broer die staan en dan heb ik het oernand. Om mij dochter van de jongens dagen, nee. Zo zit het. De waarsomstandigheden zullen deze keer zwedder wezen als alweer verlien. Dus er wordt rekken houden met een soort rieders die de trein pakken. Nou, rekken met honden, het spoor hadden we rekening mee. Hè? En als het een kiere is, nou, dan komt er met hartje in trein en die is vol en dan je weet je nou. Dan ben je in trein zegt ik zag. Nou, dan ben je verschillende bedrijfsdaad toen. Dus daarom is wel een plak van als je daar bent, dan ben je er wel een proto die eventueel. Ja, want je oosten wind zien er en dan komen ze wel. En dan moeten ze de jongens erin zetten en dan zeggen ze, dan stiert een trein bestaat erin. Zo kan men er een heel soortje. Ontstarem is het voor de meeste rieders al hier goed te dwan. Maar van hieruit gaat het via Frenscher naar Haas en dan via Bad Lehiem naar Dokkum. En via het net, er zit een hele koude, akelige noordeerste wien. En voor Gwon is dat vooruitjog van dik 100 kilometer in de wien op genoeg reden om op te gaan. En zij stappen hier in Starem op de trein. De Alverstedentocht komt hier in Starem, dicht bij het stationdeel. Van gewoon rieders lokt het een warm plakje in de trein, meer als de 120 kilometer in de wien op naar Dokkum. Nou, dit wordt enkeltje naar huis, hè. Tegen de wind is het gewoon niet te doen. Maar het is gewoon, ik heb gewoon besloten om hier maar op te houden. Heb je tegenwind gehad nog? Ja, kleine stukjes besloten, een stukje en op Slotermeer. En dan hebben ze gezegd van de wind neemt af, maar ik merk er gewoon helemaal niks van. En de 10 kilometer heen lopen is ook alles wind tegen. Dus hier hou ik gewoon op. Je hebt een prachtige Elfstedentrui aan. Waar bent u ongeveer geëindigd? Heeft u daar een idee van? Waar ik geëindigd ben? Ja, op uw trui? Ja, ik denk ergens onderin, hè. Dan moet ik even kijken. Ik denk hier ergens. Ik weet niet of 10 spiegels weg zitten, maar in ieder geval Staver, ik zie het zo niet meer. Nee. Ja, er staat 26 kilometer bij, maar u bent vast wat verder gekomen, hè? Ja, ik ben wel iets verder gekomen, ja. Maar niet zo ver dan ik gedacht had eigenlijk. Nee, viel het tegen? Ja, het viel tegen. Ik had ook niet de illusie om uit te rijden, moet ik zeggen. Het is einde verhaal. Ik haal een hele tijd een schouderblessure. En dat is de reden dat ik eigenlijk net train ga. En dat is toch wel de eerste vereiste om 1200 kilometer te rijden. En dan is Starem het meeste wat erin zit? Nou ja, dit stukje weer het makkelijkste. En ik ben nog een eind richting Hilpenwest, maar dat kan me te worden wonen. Ja. Ik kan het net volhouden. Nee, het is zwier, hè? Het is zwier, ja. Maar ik ben juist op de eerste prijs staan, dus dat wil ik net te verwachten dat ik volle vierde kom of zo. De trein rin gauw vol. Net alleen nog mijn publiek dus op paard naar Ljouwert, maar ik maak zo'n 100 afstapte rieders. Wils de toerrieders de trein pakken, het de finish van de wedstrijd al plak voen. Het historische moment van Henk Angenent en Erik Hulsebos. Henk Angenent en Erik Hulsebos kan er net loskomen. Het is nog altijd Henk Angenent. Laatste spurt van Hulsebos, maar het is Henk Angenent. En het is twat Erik Hulsebos. Het is Tresnet Verduin. En het is viert is het denk ik Henk van Betten. Het is Henk Angenent. Voor hem de kroons van Henk Kroes en een gouden plakje in de annalen. En zijn eerste reactie van Ja, gewoon een fantastische wedstrijd gereden. Vooral het publiek, dat is gewoon echt fantastisch. Je ziet dat je op een gegeven moment waren we natuurlijk al heel vroeg vooruit met 5 man. En op een gegeven moment kwam Arnold erbij toen we 12 waren. En ik kan ook altijd goed me vinden. En al heel vaak tegen elkaar gezegd van, jongens, het is gewoon een van de mooiste dagen van ons leven dat we dit mee mogen maken. Ook al winnen we hem niet, het is gewoon schitterend. En Iep Kramer die kret met Maiko maar de kopgroep en uiteindelijk als 8e over de finish komt. Een fantastische prestatie. Hij is ook te zorgen dat de man van Oudsport blesseerd is onder ribben.
de dagen rest hebben we die toch? Ja, ik weet best wel lekker, maar toen het blijft niet meer voor. Wij doen er even zo erover. Want de tempo uit de hut? Ja, dus het begon te demareren. Ik ben goed genoeg om die tempoversnelling te pareren. Of wel in ieder geval maar die versnelling. Je moet in tempo rijden en dat ging nog wel. Maar de versnelling zit er niet meer in. En bij de vrouwen is het de koningin van de Alversterrentocht, Klaasina Seinstra, die te wens pakt. Smit die zegevierde. Nu Klaasina Seinstra, 28 jaar uit Sint-Johannescha. Ze valt, maar ze valt pas na de streep. Ja, ik bedoel, dit is het mooiste. Ja. Dit is een unieke tocht en als ze hem dan wint, nou ja, ik bedoel, dat is net van dromen. Het is een hele zwiere tocht, hè Jerk? Ja, dus die zo heel de wien. Dat komt bijna net vooruit, echt net. Het is verschrikkelijk. Het moment gewoon, dat is toch dus van, ja, ik weet niet dat ik dit wil hebben. Nee, ik geef verder wel goede vetten. Het gaat verder wel goed, maar het is zo vermoeiend. Het is echt in gewrichten en ja, die enkel, dat ze zeer op lijst. En ja, maar echt die meesten, die slepen die er doorheen, dat is zo fantastisch werkelijk. Ja, dat is echt stimulerend. Nee. Dat is echt stimulerend. Ja, dat is echt prachtig. Echt. Dat steen echt de treden van in één. Ja? En als het op een finish komt, wat denk je dan? Nou, ik denk, dan moet ik het net verliezen. Maar ja, de wist net was toen na 200 kilometer nog kerst. Dus, ja, ik heb alles jong echt weer. Hey, kom op. De rijders die komen in de ring van de dag over de finish. Dan gaan ze gelijk terug naar het vak. Ze te doen nog jitten, want Sjewurg is hier het WTC Expo. En daar gaan ze op zoek naar familie, vrienden, maar ze gaan vooral op zoek naar haar eigen squon. Als de riedersmaas van het vak naar de Zwettehaven draven, dan is het huttenreden zonder binnen, squon aan de kant gooien en voort. Nou, die squon die worden met kroon vol herombracht naar het vak. En ze liggen hier achter mij en het is een gigantische bende. Het lijkt het mij dat je die squon nooit in herom vindt. Hoe vind je ooit jouw squon hier herom? Nou, als in die ruit zit je met de klok, dan je niet meer thuis komen. Maar je heel wel wat aan de voeten, wat is dat? Ja, maar dat kan je organiseren. Je hier gewoon bij de finish ik een squon staan. Ja. Wat ben jouw toek? Nou, dat weet ik niet, dat leer je zo langzamerhand wel. Je heel niet vaker een Alversterrentocht rijden? Ja, al eens een keer vaker, ja. En toen squon ik kwijt? Nou, dan laat ik rechts hangen op de bult. En toen ben ik me opgehouden en dat doe ik ook nou ook maar weg. Ben je nog druk ontziekje? Ik ben nog druk ontziekje, maar het slaagt het net. Nee, het wordt niks. Een 0 in Hooiberg is er niks bij. Nou, daarom. Zit je hier nog lang terug? Nee, ik hoor op. Het is mij wel goed. Als je het kruiske maar hebt. Heb je het kruiske? Ik had het kruiske wel, ja. Dokkum is een van de absolute toplocaties. Want ja, als de rieders hier één keer binnen, dan is de finish in Ljouwert net z'n 4 meer. Maar voordat ze hier binnen, moeten ze eerst oer de Blikveert. En dat valt nog net daar. Want er zit een dikke squor in de midden. En in het donker is het ijs net meer vertrouwd. Ja, ik heb er even zitten. Ja, hier zitten. Hier zitten. Even zitten. Nee, ga goed. Kom op. Het gaat op mijn rug. Oh, je rug. Dan ga je glad op mijn buik liggen. En wij passeren. Is het niet verderop EHBO-post? Ja, hier is EHBO. Is het iets verder EHBO-post? Wil je die hebben? Hier vlakbij. 200 meter verder. 200 meter verder. 200 meter. Ja, het gaat prima. Even iets van de naast van mijn rug. Die man die voelt voor te waarom? Nou, hé. Nou staat die dag om de helle. Ja, wat denk je ook? Ik denk het niet. Echt niet. Ja, hier zit ik nou achter op Karken op
de biersenwijn op zoek naar de laatste raidrijders. Het is zelfs gevaarlijk als de rijders je leesbloem aan de kant. Daarom heeft dit machientje grote lachten en iedereen die er luidt, die wordt meegenomen. Daar hebben we nog nooit op zoek. Het is een aparte ervaring. Ze krijgen hier nog 2 raidrijders zelfs achter het karken hingen. Redden jullie het? Hoe laat sluit Dokkum? Hoe laat sluit Dokkum? Ik dacht 10:30. 10:30. En het is nu? Het is nu 9:15. Dat weet je niet meer. Dat is moeilijk. Ga je Dokkum doen? Ja. Jullie kunnen hem zo toch niet uitschaatsen? Nee, dat is meer na. Ik ga rechtsaf naar Leeuwarden toe. Hoe vind je dat nou? Wat? Nou, dat je zo het uit moet rijden. Nee, dat is niet best. Dat is niet best, nee. Nee, dat is gebeurd. Het bijbloot van de tocht van Joggetje Zoon Joggelig is het feest. Want het publiek, de rieders, maar ook de politie, zo maakt ze er een geweldig feest van. Elke keer dat hier een in is, is het keer. Meestal op het Fluiske, maar iets Willems, maar die kwam voorbij. En die hier Wettenoren. En die knetteren al even en ik denk, hé, nou mag ik erbij werden. Dus, nu staan we hier maar mama alle platen staan er. Wetter niet aan. Lekker drinken en met zo'n bad liggen, heerlijk. 9 kilometers voor de boeg en met zo een dropje ook nog. Drop nog meneer, lekker dropje. Wat een verwend. Lekker zoet dropje erin en schaatsen met je dop. Ik vind het heerlijk, ik vind het een hele gezellige dag. Meestal maken we andere dagen met mee. Voetbalrellen, krakersrellen en dat soort dingen. En dit is echt een heel leuk sfeertje, heel gezellig. Evert van Bentum, de winnaar van 84 en 86, riet in Dokkum nog een speciaal ereroentje. Maar er wienen meer bekende deelnemers aan de toertocht. Die was de toprieder op de lange baan van de jaren 90, Johan Olaf Kos. Will you do it again? Maybe. We had to see now. We had to see how we can recover from this. But it has just been just great and fantastic trip, I must say. And it's been a wonderful public. The Dutch people have just been fantastic around the whole track. And next time I hope you have a little bit less of wind. En ik op de Bonkeveert had de politie de sfeer de goed in. Het is echt een hele zwierentocht. Rieders mooi beversen eigen of mijn verwoenings die ze oproen hebben tijdens een val in het donker. Want hier, richting de finish, in het donker op de bonken, worden de rieders verblinden door de felle lampen. Het is haast 12 uur, nog even, en de 15e overstedentocht zit er alweer op. De rieders komen mij bosken tegelijk on op een bonken. Een soort mensen binnen van dat ze verblinden waren door de volle lampen op de finish. Ik vind dus überhaupt dat het hele laatste stuk hebben enorm veel mensen last gehad van de verlichting hier op het thuisfront. De verlichting op de finish? Ja, de verlichting op de finish. En u was al verkeerd afgesteld. Nu was het zo dichtbij? Ja, precies. Ik ben ook maar doorgereden, er was niks anders aan te doen. Die van 85 en 86 waren eigenlijk geen Elsen, die kon iedereen rijden. Nu heb ik een echte volgens de kenners gereden. In 86 heb ik hier al een 4 uur, maar nou, het is nog wat letter. Maar ik ben blij dat ik er ben. Wordt het dreig voor degenen die het nou nog op naar Dokkum winnen? Ja,
De blikveertig komt al wet erop en zo, onder de bregen. En dat is al je wien in de wien. Dat wordt heel zwier. Elsenien wil weten waar de laatste rieder is die nog een kruisje krijgt. Ja, het is een zwartrijder. Het is een zwartrijder. Ja. Een zwartrieder en die krijgt zelfs geen kruisje. En dan moet Henk Kroes op zoek naar de laatste rieder die het volle stadbewijs had. En dat is Wenk uit Geesteren. Voor hem wol een kruisje. Oké, en ontzettend gefeliciteerd. Ja, dank je. Er komt nog een andere bij. Onze commissaris zet ook zijn handtekening erop. Je was echt absoluut op het nippertje. Wenk wie correct op die bin. Soort oorrieders wie een correct te let. Won wist nog dat zij de limiet van 12 uur net helje zoen. Doch wonen ze graag de tocht uitrieden. En al had ze dan geen kruisje. Proberen uit te rijden, vind je niet? Het is je gelukt. Dat is ook belangrijk. Nou, natuurlijk is dat jammer, maar ja goed. Ik had hem graag aan de muur gehangen. Maar geen tranen? Nou, morgen wel denk ik een beetje. Of straks misschien nog. Mag toch wel. Ik kan alleen nog maar zeggen sorry. Ik heb net vol de treest. Ja, ze hebben de tocht uitrijden en dat is voor hun eigen de treest dat ze dat in hebben. Maar ja, het is sneu. Ik hoop ben je dan te let. Bij de Overstedentocht krijgt Else Rieder applaus. Sa zegt de vrouw eruit in 1990. En nou maar hoop je dat dit nog een keer gebeuren moet. En waar weet, misschien wel dit hier. Wij zijn er in elk geval klaar voor.